Medewerkers van de media, dankjewel dat u tijd vrij heeft gemaakt om hier te zijn vanochtend. Goedemorgen, First Lady van de Republiek Suriname, de ambassadeur van het Koninkrijk der Nederlanden, welkom. Mevrouw Shirley Sauma, onze bestuurslid van PADF, de directeur van het Vereniging Surinaams Bedrijfsleven en uiteraard vertegenwoordigers uit het bedrijfsleven. Welkom, als ook natuurlijk de gastheer uiteraard van het Kari Yu project. De Pan American Development Foundation, de PADF, die voert met fondsen van de United States Agency for International Development, de USA, het USA Suriname Youth Development and Juvenile Justice Program, ook bekend als Kari Yu uit. Het programma heeft twee doelen. Jongeren in de leeftijd van 15 tot 24 jaar toegang verschaffen tot onderwijs, vaktrainingen en werkgelegenheid en ondersteunen van een verbeterd jeugdrechtssysteem in Suriname. U bent vandaag uitgenodigd voor een hele bijzondere activiteit waarbij het Kari Yu programma het bedrijfsleven, het Surinaams bedrijfsleven extra wil interesseren, laten we dat zeggen, want er zijn al een aantal bedrijven die de Kari Yu jongeren onder zich hebben. Maar het is natuurlijk wel belangrijk dat het heel Surinaams bedrijfsleven ervan bewust is dat Surinaamse jongeren, ook drop-outs, kansen moeten krijgen om zich verder te ontwikkelen in Suriname. En eventueel daarbuiten. De eerste stap is de belangrijkste stap. Na deze campagne komt er een hele trail aan activiteiten waarbij ook, niet alleen maar jongeren, maar ook rolmodellen die ook wel eens drop-out zijn geweest en die nu rolmodel zijn. We zullen hun ook belichten in het volgende traject, zodat u een beetje een aaneenschakeling ziet van belangrijke dingen en hoe belangrijk het is om die ene kans te krijgen van een bedrijf of iemand uit het bedrijfsleven. Hoe cruciaal zo'n rol kan zijn. En wanneer we op dat stuk komen, dan zult u nog meer begrijpen. De naam Kari Yu betekent ik roep jou in het Nederlands. Dit is een roep naar de jongeren. Het is een roep naar de ouderen. Het is een roep naar het bedrijfsleven, de niet-gouvernementele organisaties, overheid en overige organisaties, om te participeren en betrokkenheid te tonen en een standpunt in te nemen in het terugdringen van de werkloosheid van de Surinaamse jongeren. Ik ga niet alle glazen voor zijn voetweg afmaaien. Ik nodig uit Carlo Arde, Program Director of the Kari Yu program. Dankjewel. We don't do that. I'd like to thank all of you for making the time to be here. This is critically important for Kari Yu that your presence is here, Madam First Lady, Ambassador, private sector leaders, to support and show the commitment that the country needs to have around this issue of youth development and juvenile justice. I also want to thank Shirley Sauma, who in the 53-year history of PADF, we now have our first Surinamese board member, and that is Ms. Sauma from Christian Women's. Of course, without the media, this couldn't take place as well, so I'd like to thank all the members of the media, Ambassador Ramdeen, present, and all of you for making the time. Indeed, it is critical and essential that we all show our support for the youth development and juvenile justice program known as Kari Yu, because only with that support can we expand the opportunities for vulnerable youth between the ages of 15 and 24. I also like to thank Karen Reyes and her entire team for an incredible support that we've received from STAS International. As she mentioned, Kari Yu is being financed by the United States Agency for International Development, USA, but it has received important co-financing from local partners here in Suriname, and it's being implemented by the Pan American Development Foundation.
I always say that Kari Yu is not just a social inclusion program. It's really a program about economic development, competitiveness for all of Suriname. And this is important because we feel that through basic life skills, vocational training, pre-employment skills training, and on-the-job coaching, that we can have an important impact in reducing the skills gap and making sure that Suriname can compete in the world economy stage. We will never be competitive if we ignore 40% of our population. That's what Kari Yu is about. Kari Yu is also working with the Ministry of Education to intervene in vocational secondary schools. Here, the objective is really to prevent the chronic dropout problem that we're facing in secondary schools, particularly the vocational schools. We're also using the basic life skills training in those schools so that young people can develop a vision of their future. We have supported and are continuing to work with JUSPAL. We supported the development of the National Resocialization Program, and now we're really in implementation phase of that program. Tremendously important to support the economic and social reintegration of our young people who have fallen into conflict with them. It's important to note why youth development, why youth unemployment. Why is this theme, which the President a few days ago enunciated as a priority, why is this such a priority? I think that in the World Economic Forum in Davos again this year, this is the second year in a row, there were 3 core issues mentioned that will affect the economic growth and stability of the planet for the 21st century. Youth unemployment, climate change, and income inequality. So this is a overriding theme and one that requires a multi-sectoral approach to foreign policy. For us, it's not only multi-sectoral, but it's a question of the public-private partnerships we can forge in order to work together in this call for action. Because if we do not engage in the disenfranchised youth, there will be criminal elements of society who will recognize their talent, their energy, and engage them in the wrong way. I think it's an ideal time in Suriname to confront the unemployment, youth unemployment, as part of the national prevention strategy, perhaps within the Help in All Policies approach. The cost of inaction only grows exponentially every year, which is why Kari Yu calls on all sectors of society to invest in the future and in our youth. If we don't construct these public-private partnerships, we will recognize that next year it will be harder, and the year after that it will be harder as well. I also want to be realistic and say that when you hire a Kari Yu graduate, we are not saying that this will be the best employee that your company has ever had. That's not the case. What we can say about our Kari Yu graduates is that they have developed competencies and soft skills for the workplace, that they want and need an economic opportunity, and that each one of them has a coach that will accompany them and talk to the employer and the youth on the job to make sure that they stay and grow on that job and not only come and go. In this regard, we believe that only through the feedback from employers will Kari Yu be able to adapt the curriculum and emphasize the demand-driven needs and competencies required by employers. So let's make youth development a priority for all, and thank you. Dankjewel, thank you Carlos Arce. Carlos Arce, de program director van dit programma, Kari Yu-programma, die vooral gefocust op het feit dat we vanuit het bedrijfsleven in Suriname niet moet verwacht worden dat je heel geschoolde mensen binnenhaalt, integendeel, de drop-outs, maar dat in elk geval Kari Yu-programma garandeert dat mensen worden begeleid en gemonitord en zodat u als werkgever in elk geval minder zorg hebt en een Surinaamse jongere extra geholpen is aan een baan en wij zo de werkloosheid onder Surinaamse jongeren, met name de drop-outs, kunnen terugbrengen.
Welkom vicevoorzitter van de Nationale Assemblée. Ik mag aankondigen nu Lilian Wieber, zij is de Director of Youth Gender and Partnership. Lilian zal u een brief history geven van wat tot nu toe allemaal bereikt is met de Kari Yu. Geachte First Lady, ambassadeur, de heer Abdien, de heer Bolpa, mevrouw Solma, de heer Mekkenroem, partners van het bedrijfsleven. De ambassadeur heb ik ook al gegroet. En verder ook nog de media, ook onze partners, collega's, vrienden. Goedemiddag. Kari Yu traint, Kari Yu coach, Kari Yu plaatst in banen, Kari Yu doet aan een nazorg, Kari Yu biedt toekomst, maar wij kunnen dat niet alleen. Bij Kari Yu. En wanneer ik dit zeg, dan denk ik meteen aan de eerste regel van ons volkslied. En dat is op een kondriman, op Sranangrom, Kari Yu. Een sterke roep die ik voel ook in het Kari Yu programma. We staan hier als PADF, maar vandaag gaat het niet alleen om een roep van PADF, Sranangrom, Kari Yu. Een Sranangrom dat bijna bestaat uit meer dan 50 tot 60% aan jongeren. Jongeren die opgroeien en hopen eens deze job te vinden. Jongeren die deuren willen binnenstappen omdat die hoop geven. Vandaag leggen we deze call bij u neer, vooral bij het bedrijfsleven. En vanuit deze roep heeft het Kari Yu programma vanaf 2013 met allen die deze roep hebben gehoord, hebben verstaan en begrepen, samenwerking aangegaan. Ik hou u voor enkele highlights, wat we gedaan hebben en wat we hebben bereikt. In december 2013 hebben we 6 MOU's getekend met het ministerie van Arbeid, Onderwijs, Sociale Zaken, Sportzaken, Jeugdzaken, Justitie en Politie. Van 2013 tot 2015 hebben we zeker 15 MOU's getekend, waarbij onder andere ook dat van SAO, GCI, Jeugdparlement. We hebben fondsen verstrekt aan ongeveer 13 stichtingen. Stichtingen die jongeren getraind hebben, geplaatst in banen, gecoacht, begeleid om stageplekken te vinden. En wanneer ze eenmaal in die banen geplaatst zijn, hebben ze ook nog 3 maanden jobcoaching gehad. We hebben 5 rondes uitgevoerd van youth-to-youth programma's. Trainingen die gebracht zijn naar de wijken waar de jongeren zijn. Wat hebben we gedaan met het bedrijfsleven, onze belangrijkste partner? In mei 2014 is de tak geïnstalleerd, Technical Advisory Committee. Een groeiend netwerk bestaande uit meer dan 20 vertegenwoordigers uit het bedrijfsleven, die adviezen geven waardoor het Kari Yu programma beantwoordt aan de behoeften van het bedrijfsleven. Wat hebben we nog meer gedaan? In 2015 februari 2015 hebben we de Captains of Industries meeting gehad. Een bijeenkomst waar 80 jongeren, 80 toppers vanuit het bedrijfsleven bij elkaar zijn gekomen voor Takatori. 4 jobfairs zijn georganiseerd
waarbij in totaal 44 bedrijven hebben deelgenomen. Een ontmoeting van jongeren en bedrijven, een ontmoeting van potentiële werkgevers en potentiële werkzoekenden. En laatst, in augustus 2015, hebben we een MOU getekend met PSB, ASPA, ASMOS en de Kamer van Koophandel. Met dit alles hebben we bereikt dat 1287 jongeren hebben deelgenomen aan het programma. 23 hebben nu een eigen business. 337 jongeren hebben stage gelopen. Dankzij bedrijven die hun deuren hebben geopend daarvoor. En 265 jongeren zijn geplaatst in banen. Deuren van meer dan 200 bedrijven zijn geopend voor deze jongeren, voor de Kari Yu jongeren. Maar dit is niet voldoende. Wist u dat? Een recente studie van de Caribbean Development Bank heeft aangegeven dat Suriname het hoogste jeugdwerkloosheidscijfer heeft in de Caribbean na Guyana. Dat kan niet. We gaan veel meer moeten doen. Het Kari Yu-programma wil 700 jongeren in 2016 in banen geplaatst hebben. Ik roep het bedrijfsleven hierbij op. U bent onze partner. Graag nog meer deuren doen opengaan voor onze jongeren. Laten we investeren in jongeren. Investeert u in potentiële werknemers and get the return on investment. Let's place youth in decent job. Strana Kondre, Kari Yu. Dank u wel, die Liebers. Graag nog een applaus voor die net met betrekking tot alle banen die nu in elk geval gecreëerd zijn, de stageplaatsen. Zij heeft dit erg ingezet vanuit het Kari Yu-programma, samen met de anderen. En dit typeert alleen maar de extra mile die we moeten gaan om zaken te bereiken. Het komt niet vanzelf, niks komt vanzelf. Deze extra mile is belangrijk. En het belangrijkste in deze extra mile is het optimaal betrekken van jongeren. Links aan de tafel zit Rochelle Renfruk, zij is een communication specialist van dit programma. Ofschoon ze het woord niet voert vandaag, kunnen we straks de media wel de gelegenheid geven om haar vragen te stellen. En uiteraard in het midden, als heer tussen de twee dames vandaag, zit Daryl Boetu, de youth advisor, die ook optimaal betrokken is in dit programma. En ik geef hem graag nu het woord. Daryl Boetu. Ook een goede dag van mijn kant. De vicevoorzitter van de Nationale Assemblée, First Lady, de pers, dank u wel dat u aanwezig bent bij dit bijzondere evenement. En inderdaad, hoe kan het anders? Als we zeggen dat de jeugd de toekomst van morgen is, hoe kan het dan anders dat we niet gaan praten over jeugd? Ik zal me meer verdiepen en een beetje uitleg geven over het YouTube-programma. Als de jeugd inderdaad de toekomst is, waarom investeren we niet nu al in de jeugd om later een betere toekomst te hebben? Waarom zetten we onze geld, onze tijd, onze aandacht, onze liefde niet inderdaad in datgene wat wij zelf prediken? In 2014, september, zijn we gestart binnen het Kari Yu-programma met een Youth to Youth programma. En de naam die zegt het al, Youth to Youth. Het is dus overdracht van een jongere naar een andere jongere. We hebben dat model ontwikkeld niet als een sociaal programma, maar typeer dat als een leadership programma. Het is all the way leadership. We gaan jongeren, leiders uit de buurten geven we een basistraining en vervolgens gaan zij in hun eigen gebied op zoek naar jongeren die vallen onder onze doelgroep. Dat zijn jongeren tussen 15 en 24 jaar, drop-outs, en zij gaan ze trainen, een basic life skills aan hen overdragen om zodoende
leiderschap te nemen over hun eigen leven. Vandaar dat we praten over een leadership program. 5 weken lang in een leadership program waarbij youth facilitators bezig zijn met het trainen in hoe ga ik om met stress. Hoe ga ik keuzes maken? Hoe zorg ik ervoor dat mijn omgeving me niet langer weer beïnvloedt? Hoe zorg ik ervoor dat mijn vrienden en ik betere keuzes kunnen maken voor onszelf? Dat zijn de dingen waar we bijdragen in onze basic life training, om maar als in een tipje zo door te doen. Daarnaast ook pre-employment. Als ik moet gaan werken, hoe moet ik me gedragen als ik aan het werk ben? Werkethiek. Hoe schrijf ik een sollicitatiebrief? Waarom is het belangrijk dat ik op tijd kom aan het werk? En behalve in die training hebben we na die 5 weken ook youth counselors die bezig zijn met die jongeren om eigenlijk ze te helpen zoeken naar een baan. Sterker nog, 3 maanden nadat ze al zijn aangenomen, zijn ze continu met ze bezig om ervoor te zorgen dat ze hun baan behouden. Als ze het niet behouden, hebben we in principe niks behaald. Succes ligt in het behouden van die banen van deze jongeren. Maar ze kunnen het niet alleen. En daarom overheid, bedrijfsleven, ziet het niet als een verzoek. Het is geen verzoek of kunst dat je doet, dat deze jongeren doet, of een programma. Dit is uw verantwoordelijkheid. De jeugd van Suriname is uw verantwoordelijkheid. Als u het niet doet, wij het niet doen, wie gaat het wel doen? In onze partnership, onze samenwerking, heeft niemand iets te verantwoorden aan elkaar. Wij zorgen er allemaal voor dat de toekomst van onze jeugd beter wordt dan het vandaag is. En als er vragen zijn straks, zal ik er verder op ingaan. Maar voor dit moment wil ik het hierbij houden. Het YouTube-programma zal ik straks nog een beetje verder over vertellen. Dank u. Dankjewel, Daryl. Goed doen. Een behoorlijke uiteenzetting is gegeven met de sprekers die na mij zijn geweest vanaf ik aan het begin hier stond. De roep blijft hetzelfde. Deze campagne, open de deur en geef je bedrijf toekomst. Open de deur van je bedrijf, open de deur van de afdeling bij het ministerie. Waar kunnen we jongeren inzetten, stage laten lopen, banen voor hen creëren, zodat ze in elk geval ook de toekomst hebben die wij eeuwig pleiten te hebben voor hun. Hebben ze dat werkelijk? Daryl heeft fantastisch uiteengezette manier hoe weer die extra effort wordt gedaan om de jongeren in het bedrijf te krijgen en de baan ook te houden. Het is weer daar die extra mile. De mediacampagne die gelaunched wordt nu en vanaf vandaag te zien zal zijn, radio, televisie, kranten en dergelijke, ook op social media, die heeft natuurlijk een doel. En het doel is om het bedrijfsleven ertoe te bewegen, te prikkelen, te activeren, om jongeren uit het Kari Yu-programma op te nemen in hun bedrijf en zo hun een toekomst te bieden, maar hun eigen bedrijf ook. We hadden een beetje drastischere payoff. Ondernemers nemen risico en neem echt een risico. Het is een drop-out, neem het risico en daarmee groeien inderdaad. Ik laat u gelijk zien de commercial, 2 commercials die we gaan gebruiken, een algemene commercial richting het bedrijfsleven en 1 commercial die we hebben geproduceerd om in elk geval u een indicatie te geven hoe belangrijk dit programma voor Surinaamse jongeren is. De eerste is de algemene commercial. Open de deur. Investeer in de plaatsen van de jeugd en geef uw bedrijf toekomst. Want samen zijn wij sterk. Samen zijn wij sterk voor werk.
Kari heeft mij geholpen met het ontwikkelen van werkvaardigheden zoals communiceren met anderen, werken in teamverband, hoe om te gaan met collega's en meerdere. Kari Yu heeft me echt een tweede kans gegeven om toch een opleiding te volgen. En die heb ik gedaan zodat ik een goede baan kon vinden in de maatschappij. Voor de Kari Yu training wist ik niet zoveel. Ik wist niet wat ik moest doen, ik wist niet waar ik toe moest gaan. Na de Kari Yu training wist ik wel wat ik moest doen. Ik wist precies waar ik moest zijn om een goede baan te vinden. Mag ik een applaus voor het Kari Yu team, die zich zo niet ingezet de afgelopen periode. Dank u wel. Die zich zo heeft ingezet de afgelopen periode en waar we in principe samen met het bedrijfsleven de volgende fase in willen gaan. De mediacampagne die zal het bedrijfsleven bewegen om plaatsingen mogelijk te maken, te creëren en aan te bieden voor jongeren van het Kari Yu-programma. Verder het vergroten van de bekendheid van het Kari Yu-programma en het vergroten van de bewustwording ten aanzien van werkgelegenheidsvraagstukken onder jongeren in Suriname. Ik nodig de media uit om vragen te stellen aan de 3 Kari Yu-medewerkers. Indien er waren wat mediabedrijven die individuele interviews willen, dat kan zo direct na dit formeel gedeelte. Ik nodig u uit voor eventueel vragen aan degene die achter de tafel zitten. En indien u ook vragen heeft aan de heer Kalers, dan mag het. Oh, nou ja, men wil de vragen individueel.